Ik had eigenlijk gehoopt dat de ijsbaan vanmorgen om 9 uur open zou zijn. Dat is hij nog niet. Nee. En, wat? En de oorzaak is dus inderdaad de sneeuw van gisteravond die gevallen is. En we moeten dus eerst de baan sneeuwvrij maken. Voordat we kunnen schaatsen, voordat we kunnen openen. En dat gaat nu gebeuren? En dat gaat om 11 uur gebeuren, ja. Ja. We gaan dus nu zo de baan vegen met onze veegmachine. En dan hopen we dat we om 11 uur openen. Oké. Okay. Dus je hebt 2 uurtjes de tijd om alle sneeuw eraf te halen? Ja, dat is wel de bedoeling, ja. Op dit moment laten we het water onder de ijsvloer weglopen. Zodat de ijsvloer op het asfalt komt te rusten. Waardoor je dus een stabiele laag hebt om op te schaatsen. En ook om er met de veegmachine op te kunnen. Oké. Okay. Dus het water wordt nu eerst eruit gelaten? Ja, die wordt afgevoerd in een sloot. Ja, het ijs rust dan op. En de ijsvloer zakt dan op het asfalt. En als dat gebeurt, dus kunnen we er met de veegmachine op. En sneeuw vrijmaken. En om 11 uur kunnen we dan schaatsen? En dan kunnen we om 11 uur schaatsen. En dat lijkt me wel heel erg optimistisch. Proberen het te halen. Okay. Ja. Ik ben benieuwd. Dank u wel, Sofie. Ja, graag gedaan. Ik maak de ijsbaan sneeuwvrij. Oké. Okay. Hey, en wat moet je allemaal doen dan? Ja, dit hele stuk moet helemaal sneeuwvrij. Er mag echt geen sneeuw meer op liggen. Oké. Okay. Ga jij zelf nog schaatsen zometeen? Ja. Ik ga pas om 11 uur open. Dus okay. Ik heb gelukkig nog even de tijd. Oké, okay, succes. Dank je. Kom maar! Nou, wat zei je ook bij jou?